Stef Eckel, je bent er voor de eerste keer bij de feestweek in Westendorp. Ja, ik hoop ook niet de laatste keer, want het is gezellig. Gisteren moest ik gelijk zingen in de tent en dat was super gezellig. En heel veel bekende gezichten. Niet alleen collega's, maar ook heel veel fans die mee zijn gekomen. En ja, een en al gezelligheid eigenlijk. En gisteravond hebben we gewoon een hele gezellige avond gehad in de tent en daarna nog heel eventjes in het dorp. En vandaag zijn we hier in Kiersberg geweest, dus super gezellig. De nieuwe single is inmiddels uit en de reacties erop zijn gelukkig hartstikke goed. We hebben gekozen toch een keer voor een ander nummer als dat heel veel mensen misschien verwacht hadden. Maar de keuze is eigenlijk heel makkelijk geweest omdat het een zelfgeschreven nummer is. En ja, in het verleden heb ik toch heel veel singles uitgebracht, oude liedjes in een nieuw jasje, waar ik toch wel goed mee gescoord heb. Maar ik vond het ook wel eens een keer leuk om een keer iets nieuws van mezelf te doen. En gelukkig reageren ze er heel goed op. Dus ja. Nou ja, ik heb in het verleden ook wel vaker nummers geschreven, alleen dat werden dan albumtracks. En als ik dan kijk in de loop van de afgelopen paar jaar wat voor nummers ik geschreven heb en hoe die het gedaan hebben, dan smaakt dat zeker naar meer, ja. Ik heb natuurlijk een hele goede klik met Welon, Goldfinger, die alles produceert. En wat ik net ook zei, je krijgt studiodagen en als je dan gaat zitten, Welon is gewoon een vakman en die pakt de accordeon erbij of die gaat achter het keyboard zitten en een demo is heel snel gemaakt. En van daaruit gaan we eigenlijk werken, dat is voor ons een beetje de basis. Dan gaan we een tekst schrijven. En als dat allemaal goed in elkaar zit, dan wordt de hele productie gemaakt. En uiteindelijk komen alle live instrumenten erin. En dan is het voor jezelf ook weer heel mooi. Want ik bedoel, je hoort de demo en dan krijg je op een gegeven moment het totaalproduct toegestuurd. En dan is het in één keer heel anders. Dus ja, fantastisch.